Hallo mensen van YouTube en welkom weer terug bij weer een gloednieuwe aflevering van Baldurs Gate 3. Voor jullie is het mogelijk een paar dagen geleden, voor mij is het meer dan een week geleden. Er zijn wat dingen tussendoor gekomen. Voor de mensen die mijn streams volgen, die weten het al, maar ik ben dus van de week van mijn scooter gepleurd. Waardoor mijn pols gekneusd was, waardoor ik gewoon een aantal dagen niet meer kon gamen. Maar nu kan het eigenlijk weer, tenminste ik kan Baldurs Gate spelen, een game waar je eigenlijk alleen maar hoeft te klikken. Dus dat scheelt een hele hoop. Als het goed is, als ik me goed herinner, heb in de vorige aflevering hier iedereen afgeslacht. Waaronder haar. Gelukkig heeft het ondergoed liggen aan. Ik dacht ze heel even bang dat ik alles van haar had afgenomen. Maar dat valt gelukkig net mee. Dus ja, dat. Voor mij hebben we alles geloot hier. We hebben redelijk veel spullen binnen. Die we allemaal kunnen verkopen. Ik vind nog steeds af en toe de game net iets te veel van het goede. Qua dingen die er allemaal zijn. Maar laten we gewoon verder gaan. Volgens mij hadden we al een gesprek gehad met de overwinningsspeech van die guy. Die zei, oh, we hebben gewonnen. Als je wil komen nu jullie kamp binnen. Maar laten we eens even de Emerald Grove binnenlopen. En kijken wat we daar allemaal te vinden valt. Dat lijkt me in ieder geval wel een goed idee. Ben je praten, ben je de bedankjes aanhoren. Yo, hier zijn de kinderen. What up? What up, Rika? Heltrail didn't want us. And those druids sure as hell didn't either. Klopt. Maar ik. You, Ik. Oh, you risked your life. wat ben ik for geweldig. Klopt. Yo, gaan. Is er degene die niet kon praten? Everyone looks so tired. You should have let me help. Nee. Waar is die business guy? Oh, die business guy zit waarschijnlijk in de grot. Er zijn wel heel veel mensen mee te praten hier. Mattis, Mol. Dit is John. No, there's collectors. Zeg ik. Collectors. Good coin. Ja, tuurlijk. Ik denk dat we redelijk snel naar onze kamp willen. Gewoon dan de rest willen gaan doen nu. Een beetje opslaan. Nou, opslaan heb ik natuurlijk al gedaan. Ik weet niet hoeveel meer er nog te doen valt hier eigenlijk op dit moment. Ik kan met iedereen gaan praten, maar ik weet niet of iedereen zit te zeggen heeft. Laten we gewoon een aantal mensen afgaan. We made it somehow. Aha. Now we just need to get to Baldur's Gate. Ja. Laten we gewoon even kijken naar de quest trouwens. Misschien staat daar meer van wat ik kan doen. Find the cure. As the hopkomen for the priest. Complete. Dat kan niet meer. Weep amongst the enemies. Oh, dat is wel. There's no way the priest is good. Will help us now. Nee. Rescue druid Halsin. Halsin has returned to the grove. Oh ja. He should be able to help with the parasite now. We should speak to him. Yeah. Personal create embrace your potential. You absorb the parasite memories. It nourishes a mind and grows up power. Save the refugees. Grateful help the tiefling are celebrating our victory. Time to have some fun. Dus celebrate at camp. Ja, dat kunnen we daar doen. Laten we eerst naar Halsin gaan en dan feesten in ons kamp. Ja, dat lijkt me wel een goed idee. Oh, laten we eerst feesten in het kamp denken trouwens. Dat is misschien handiger, want dan heb ik mijn team weer compleet. Dat lijkt me eigenlijk een beter idee. Dan heb ik meer skills, dan heb ik alle dingen die ik nodig zou hebben. Ja, laten we naar de kamp gaan. Hoeveel heb ik nog voor een long rest eigenlijk? Hoeveel supplies heb ik? Kan ik echt nog supplies kopen? Laten we naar de shop gaan en gewoon allemaal shit verkopen en verkopen bij Mattis. Zoets kan hij nog treden. Dat is misschien ook wel handig. Oh, dit is de Bardic Inspiration. Oké. Het is wel gewoon echt even bij inkomen. Glad you didn't die. Ah. No discounts once I'm running the wider Baldur's Gate mind. Aha. Yo, ik kan niet inkijken. Ziek. Wat zit er in de boedeltrunk? Niks. Oh. Dat is jammer. Is er eigenlijk niet van supplies? Nee. Infected. Cool. Infected Mushroom. Dat is wel een coole band die gaaf muziek maakt. Al zeg ik het zelf. Er is ook niks hier aan. Nee. Oh ja, laat gewoon de long rest gaan doen dan. Go to camp. Tijd voor een feestje. Woe! En laat even zelf wat toevoegen aan het team. Die zit als goed is hier weer, hè? Ja. I want you for my party. General Toyo, bring back a friend's avatar by using Wither's wardrobe. Ah, oké, cool. De Wither's wardrobe, dat is die guy hier inderdaad. Dat kan mij helpen met mensen terugkrijgen of zo. Of is het dat ding hier? Ah. It was bad enough having just one of those tadpoles forced upon us. I can scarcely believe you actually inflicted another on yourself. Ik ben gek. Your wounds cause you too much pain, Gerard. There must be a way to heal it. I want you to join me. All right. Allemaal Some moeilijke company tekst. wouldn't hurt on the road, especially if there's trouble. Aha. Klopt. Nee, vonden ze dat niet per se leuk? Dat ik nog zo'n beest in me stak? Jammer. Ik vond het wel lekker. Oké. Heel mensen mee te praten. Oh, die wil nog. Waar is Carla eigenlijk? Wat is zij normaal gesproken? Huh? Zij is nog hier. Waarom gaat zij niet naar kamp? Ga naar kamp, meid. Top, goed zo. No time to rest. Yo, Carla. Wat vond jij ervan? Feeling illicit? Wat is illicit? How do you end up with such a contraption in your chest? So, do you only do this
So not only do you have this thing in your chest, but it's burning up. What does the infernal engine do to you? I'd like to hear how you ended up fighting a blood war. Zo, wat veel dingen om te zeggen tegen haar. Laten we maar even The beginnen. year, 10 air. The place, sleepy little town called Baldurs Gate. Misschien is het toch wel handig om deze aflevering wat mensen uit te horen, hun verhaal te horen. Ze zitten op daar heel erg een story aflevering, merk je nu al. We zeiden misschien op zich al op het eind van de vorige aflevering, zeiden we het ook al. Ik ben wel dat ik altijd te snel wil praten als ik deze game speel. En dan ga ik mompelen. Onhandig. Through the jigs and the reels, he made a deal with Zariel behind my back. You know Zariel, right? Nee. Archdevil of Avernus. Aha. She put this thing in my chest and set me to work. Aha. To war. I learned quick how to stay alive. And the engine served me when it came to killing devils. 10 Alright. years of that. The stories I could tell. Dat zullen het wel stil zijn. You mentioned a boss who gave you up to Zariel. Who was it? Guy named Gortash. Aha. Politician. Politician. Inventor. Cool. One of these wheeler-dealer types who seems to have a finger in every pie. I guess I was naive to think everything he got up to was above board. What did I know? I saw a job. A good job. With people I liked. Doing work I was good at. Sometimes I'm jealous of that girl. Ugh. To feel so invincible again. Hey. Wat doet het met je? Aha. Power. But you've seen it in action. Very hard to control. Ja. If I'm excited at all, angry, nervous, delighted, enticed, I burn hot. Hot enough to burn anyone who gets close. Als wel als je liefde wil voelen. You must be penned up. What has that been like? I wouldn't mind that myself. I've never been one for too much contact. You must be penned up. I try not to think about it. I still think about it constantly, but, you know, I try. Ja. One of these days, I'll sort the whole infernal affair out, get myself cooled off, start making up for lost time. But Tactisch. not today. Dat snap ik. Goed verhaal. Laten we even praten met onze main guy, Gil. Waar is hij? Daar is. Kijk eens. Private word would be nice. My man, Gil, what Don't up? leave me in suspense. How are you feeling? No errant tentacles? No sudden cravings for a more cerebral diet? I feel great to assume those tentacles gave us quite the advantage. Now you mentioned it, I do feel sort of another urge to crack open your... Never mind. No side of ceremonies or staking effect. That's what you're good. I'm feeling great. Wonderful. Advantages are a more precious commodity than I'd have hoped, given Uh-huh. the nature of our predicament. Daarom. I commend you on your willingness to take such a risk. Now, let's hope your new illithid fuel prowess tipped the balance suitably in our favor. Was there another matter you wish to discuss? Hebben we er iets om over te praten? I think I have a magical artifact you'd be interested in. I never read it was so easy to cast magic. So, what do you think about what I pictured? We were connected by the wave, machine near moment. I need you to remain... I assure you it's not. Oh. Don't get me wrong. You did well. Yay! Somatic component, the verbal component, even the focus on the inner self that invites Mistra in. But I was still your conduit. To perform such a feat alone requires much and arduous study. Yet it is life's most worthy pursuit in my impartial, if not humble opinion. Alright. Laten we gaan. Ik ga die nog een keer aan vragen. Hé Johan, hoe vond je toen ik je kuste in mijn vage droom die ik naar je stuurde? Oké. Ik vind het een beetje zonde om nu al te gaan slapen. Van de andere kant, qua story is het wel gewoon handig om nu te gaan doen. Dus ja, laten we met Wil praten. Misschien zijn er wat te zeggen. Geen idee. You've been witness to a pantomime, I'm sorry to say. And I've played my part all too poorly. Not supposed to mean? Lay it out. It means Plainly, that a Will. reckoning's coming. Oh. And I'll be the one to pay up. One night heftig. soon when we make camp, the veil will be lifted. And I'll pay my penance. Should I be You're worried? not in any danger. Okay. I promise. I can't say the same about me. Oh.
Dat is wel sip. Rip wil, denk ik. Hij gaat fucking dood. Zoveel keuzes, zoveel moeite. Laten we gewoon long rest gaan doen, I guess. En today. Want dan kunnen we gewoon... ja, we hebben sowieso de spelsters zijn allemaal leeg. We hebben een fucking zwaar gevecht gehad. Oh ja, als het goed is kunnen we hier gaan feesten nu, toch? Kajaks, kijk eens. What up, what up, what up. Laten we weer opnieuw met mensen gaan praten. Misschien hebben mensen nog dingen te zeggen. Hey, ik wil met hem praten. Yo man. Enjoy the party. Niet? Hallo? Ikeron dan, I guess. Yo, Ikeron. What up? Nee, je wil ook niet met me praten? Is goed, hè? Godverdomme, waarom wil niemand iets tegen mij zeggen? Alfria, Rixa, waar is die main guy? Ik weet niet meer zijn naam. Stond dus een week geleden, maar ik kan er nu nog met niemand praten hier. Dat is wel onhandig. Oh, hey, niemand wil met mij praten? Oké, jij hebt iets te zeggen. Prima. Ja, zijn er eens met die met mij wil praten? I never pictured myself as a hero. Uh-huh. I thought I'd be the one they'd toast for saving so many lives. And now that I'm here... Mhm. Gluk, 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 gluk. I hate it. This is awful. Really? Saving lives is We killed awful? some goblins to save some tieflings. The tally of lives didn't change much. But what do I get for all my hard work? A pat on the head and vinegar for wine. Wat zou je want? I'm having fun. By all means, go and enjoy yourself. Ga ik I'll be doen. here, waiting for the sunrise. Ja joh, is goed hè. Zeikert. Jezus zeg. Niemand anders in wat meer positieve sfeer, hè? Niemand die iets wil zeggen tegen mij? Die wil praten, die nog wel iets wil doen. Niks van feest of zo. Gil. Ja, jij vindt vast het feest wel hartstikke leuk. Beautiful night, don't you think? Aha. Nothing like a brush with destruction to make one appreciate the majesty of the celestial canvas. Wow. It's a view I would once have shared with my companion. Though definitely unaccompanied by such revelry. She preferred it when we were alone. She? Oh. Curled up before a crackling hearth with some ancient, esoteric tome between us. Ink glinting in the firelight. Wow. Wat diep. Sounds fun. Who are you referring to? Former lover, perhaps? By a Gerorn's lost nose! No! Oh, sorry. I speak of Tara, my Tressin, assistant, my constant companion through all the ills and tribulations my hubris has thrust upon me. Oh, okay. She'd Gelukkig. been most impressed by our efforts saving these tieflings. Proud, even. And I've given her little to be proud of recently. After I was afflicted with my condition, and locked myself in my tower for an entire year. I was inconsolable, wallowing in my self-inflicted tragedy. Heftig wel, man. Given up on myself. But Tara never did. Wow. It was her encouragement, her research that led me to my treatment. Once we knew that magically infused items were the key, she went out to find them for me. She saved my life. Wow, wat lief. After so long being cared for by someone else, it feels good to have repaid the favor. Not directly to Tara, but to these poor tieflings. I'm sure she would approve. Wow. She was very smart to have done all that. Smart does her a disservice. Oh, She's sorry. a fine wizard in her own right, though somewhat held back by her lack of opposable thumbs. You remind me of her somewhat. There's a steeliness in you, an unwavering tenacity, even in the face of, to be frank, quite dire odds. Wauw, wat een Wish you were compliment. here for me to Is make zeker even in mijn formal zak hoor. introduction. But I would never ask her to undertake such a journey. She's safer at home. Besides, she was Aha. always telling me I needed to spread my wings, so to speak. Find mortal friends instead of hanging onto Mistra's coattails. Mortal So that's what van. I'm Oké. doing. I hope. Ik krijg veel te weten. Bad luck on the front. I'm actually a nymph in the skies. So remind you of your pet. How romantic. What if she doesn't like me? You don't have any friend. Bad luck on that front. I'm actually a nymph. Very funny. Dank je. But as we all know, nymphs are sticklers when it comes to their bathing routines.
You, my friend, haven't been near a fresh spring in a 10-day or more. Not that I don't appreciate your musk. Oh. Oh. Actually rather like it. Oké, oké. Well, it seems as good a time as any for me to stop babbling on. No, what else do you like about me? Actually, I was thinking we'd be wonderful together. The feeling's beautiful. You're a wonderful friend, though usually more erudite. I can say you share the same high opinion of you, Gil. I was thinking we'd be wonderful together. Wait, are you saying? Ja, man. You know what? Gil approves. I think I've clearly had far too much wine. And you've had nowhere near enough. I think this is a conversation best held back on. For now. For now. With my condition as volatile as it is, I fear any undue excitement may tip it over the edge. So to speak. Go. Indulge in the frivolities. Ik ga They're good drinken. for the heart. And mine will be all the lighter to see you enjoying yourself. Nou, ik heb er geen keer weggedronken in de game. Laten we mijn tas open groen eens kijken. Hebben we nog wat te zuipen? Hebben we nog wat te zuipen in mijn tas? Wist het allemaal op. Ik had wijn moeten inslaan voor deze avond. Heb ik wijn? Heb ik wijn? Dat zit misschien hier in de tas trouwens. Oh, die is leeg. Verkeerde tas. Deze tas? Powerful Punch. Kan die drinken? Consume. Geen idee of het wijn is, maar prima. Wat zit hierin? Hier zit ook een campspuittasje. Met niks. Cool. Hier zit iets in. Een oor. Ik had graag wel meer wijn gehad eigenlijk. Misschien heeft iemand anders wat wijn in zijn inventory. Nee. Nee. Niemand heeft wijn. Botthole. Een botthole. Zoals in Engeland zouden zeggen, toch? How much farther can I go? Here, under the stars. Wauw. Bed and a roof for me. But off you go, Master Ranger. Zo. Duidelijk. Waar is die, waar ben ik? Huh? Oké, dingen lopen allemaal anders. Ik kan nog wel met iemand anders praten in de tussentijd. Yo, mol is hier helemaal. Wat up, man? Sick. Wat is dat je spiegel überhaupt? A magic mirror. Wat kan ik hiermee doen? Is dit voor nu? Oh, oké, de creation. Nee, ik ben niet weg. Voordat ik weer behoorlijk dingen laat zien die ik moet sensoren. Heb ik niet heel veel zin om weer allemaal dingen weg te blurren voor de mensen die nu op YouTube kijken. Oké, dit is aan het einde van de nacht is. Ik had verwacht dat ik nog een beetje kon praten met de overwinnaars of zo, maar het valt een beetje tegen. Die zit hier nog wel in de Traveler's Chest. Carla ligt nog gewoon te maffen. Oh nee, ze ligt te stargazing. Ah, dat is gewoon alleen maar die. Oké. Ik kan helaas niet meer met iemand van de Tieflings praten. Dat vind ik wel heel jammer eigenlijk. Would you look at this place? Yo, what up? All these people happy because of us. Ja! It's nice to be somewhere where good is still possible. Zeker. And with good potations too. Klopt. Are you enjoying yourself? Fuck yes. Woo! I'm celebrating my freedom and my friendship and these folks' bright future besides. Wow. All I need now is a fire retardant lover to get lost in till sunrise. Zo, ze heeft zin. Do you have parties like this in Avernus? Not so much. You spend the whole time avoiding swords and schemes. Plus, people just get nastier as the night wears on. I tried to make friends at first. Learned my lesson fast. Better to keep to yourself in hell. Duidelijk. I think I've drummed up the courage to tell you how much I like you. Enjoy yourself though. Nee. We zijn nu al bezig met Gil. Helaas, ik had heel graag ook met Carla willen gaan. Maar dat kan blijkbaar niet in de game. Je kan blijkbaar niet meerdere mensen tegelijk doen. Dus enjoy yourself. You too, soldier. Enjoy yourself tonight. You've earned it. Thank you. Snel met de ene begint faalt de ander automatisch. En ja. Oh, ik had misschien moeten opslaan. Kan er misschien niet dan... Nee. Laten we gewoon een keer tot de andere met Carla gaan. Met een andere karakter. Lijkt me leuker. Als ik met niemand anders mee kan praten die mij boeit.
dan gaan we gewoon door. Eigenlijk alle andere boeien mij niet meer zo. Oh, vang af. I'll give it a Ga maar shot. naar bed. Dan gaan we maar naar bed. Denk je dan maar. Ik heb niet heel veel camp supplies meer, maar ja, we hebben er in ieder geval nog 1. Oh, 1 is genoeg, jongens. Laten we die splitten dan. Zo, 1 is zat. Full rest. Laten we gaan slapen. Celebration quiets to a soothing hum as you approach your bunk. You've picked up a few pleasant memories on your journey amongst your struggles. Game. Go to bed alone. Well away the night, fantasies where Gil could take you in the weave. Now. Perhaps you will be the one taking him. Nou. Ik vind het niet erg om een beetje aan Gil te denken, hoor. Was het dat geluid? A fine camp you have here. Oh. My apologies for showing up unannounced. Ja. I am Halsin. Yo, Halsin. The Emerald Grove. Ik wil er zo naar je gaan zoeken, wat verder jij naar mij komt. Thank you. You're welcome. Forget about the grove. What are you doing? Nee, you're welcome. Don't worry, I'm not here just to sing your praises. I believe I can help with your tadpole. Nou, ik vind het echt wel lekker dat I hij in me sensed what zit. was done to you from afar. Now let me confirm it. I need to know exactly what we're dealing with. Hij is echt een godverdomme grote biceps, jongen, deze guy. Hij traint. Hoeveel zou hij benchen, denk je? Zo 100 kilo. Oak, Father, preserve you, child. You're infected, aren't you? The mind flayer's Nou, niet meer 1 keer. Ik heb er al 2 meer op mijn lichaam zitten. Something's different. You're aware of the monster inside you. You don't bow to the absolute, like the true souls do. Nee, man. How is this possible? Ik ben mijn eigen. Ik ben mezelf. I don't know. I escaped from an illicit ship after being infected. Maybe the process was interrupted. Perhaps. But I wouldn't want to place all Texas my laden. faith in Oké, Texas bug met luck. schaduwen. I was right to seek you out. You're after a cure for this parasite. Mogelijk. There's a chokehold of magic, binding the creature to you. Any efforts to remove it would almost certainly kill you. Aha. Or worse. Almost. That means you have a chance. One I intend to take. It doesn't sound much like hope. Can't you help? This magic isn't typical of Samosive. You learned that all that this magic isn't typical of? No. This is different. Het is anders. Altered. Oei. But I believe I know where answers can be found. Moonrise Towers. Nou, dan gaan we die kant op uit, denk ik. That place is where the cultists send their captives. Innocents go in. True souls come out. It has to be the source of this magic. Laten we achteraan gaan. As you think if I find the cure, if I find the source that's Moonrise, that must be where the ship was taken me before it crashed. Precisely. If we can understand just what this magic is, then kunnen we dat misschien ook wel beter oplossen, ja. this Dat is wel parasite. logisch. It's immensely powerful, whatever it is. Strong enough to slow Ceramorphosis to a crawl. Luckily, that gives you more time. This is sobering news indeed. But there's no use crying over spilt milk. If this is our only option, to Moonrise Towers we go. Yep. Ja, wat is die plek? Citadel, abandoned for years, and for very good reason, until these cultists took over. What's so dangerous? Apart from facing legions of absolute followers, Ja. the whole region is shrouded in a curse. Oh, A gezellig. shadow curse. Een shadow curse. For Die years now, zien we ook schrikken. this Oh, curse fuck. has consumed all light and life. It spits out only darkness and despair. Few Gezellig. survive long. Those who do are transformed by the curse. It is not a place to venture into lightly. That's so like a much choice. I need to go to Moonrise. Curse or not? What do you suggest? Absolute force could tolerate this place. What do you suggest? You could go overland, along the Risen Road or through the mountains. Easier at first, but you'll run into the shadow curse eventually. You could also go under. There is a tunnel somewhere in the ruined Temple of Seluna. It leads to Moonrise Towers through the Underdark. Long ago, a man called Ketheric Thorm built a secret stronghold deep down there, before rallying a whole army of dark justiciars.
Shah worshippers. Dark justiciars. I must see for myself. Dat is een interessant verhaal, ja. His lot were looking for a way down there. They were promised riches if they retrieved a relic called the Night Song. But I think there's more. From this stronghold, Ketheric's forces could access both the Temple of Selûne and Moonrise. Heel edgy hoor, ja, het is af en toe een heel edgy game hoor. Defeated before he could launch an attack. Hoe is het maatje? Ja, prima. Ik heb al bezig met mijn pols op dit moment. Dus het lukt een beetje om de game te spelen nu voor 25 minuten, dus dat gaat top. We zien even hoe lang het door blijft gaan. Ik denk dat de Underdark wel, klinkt wel alsof daar meer te doen is. So the fun is Underdark route. I don't want to risk getting lost in the Underdark. All journey overland. I never thought to say this, but it sounds like the Underdark is the safer route. Ik kom vragen wat hij zou doen. Aha. It's somewhere in the Temple of Selûne. Lekker Baldurs Gate spelen zal het goed doen. Ja, het is wel goed vermaak. Leidt wel af. It might still be found on his corpse, wherever the goblins left it. Duimpie, sowieso. What would you do? The decision is yours, but I'd favor the Underdark. Ik ook. Even a place like that is the lesser evil compared to the shadow-cursed lands. Well, I never thought to say this, but anything is preferable to risking the shadow curse. Ik hoor het. I would like to join your camp, if you'll allow me. I can offer my skills, my counsel. I've long sought to return to Moonrise Towers. Leuk. Unfinished business. It seems our fates have aligned. Ja, let's go then. You want to go Moonrise yourself? Why? What about to go? Nee, let's go then. Hij is ook romantisch volgens mij. Weet ik kan het eigenlijk al aan een beer veranderen. En voor mij was het een seksscène met een beer of zo. Dat ik had vernomen van mensen. Complete. Top. Zijn main quest zendt ons nu naar... Rest jullie natuurlijk opgeven krijgt. Mooi. Dat hebben we de meeste ook al gedaan. Maar we ondertussen. Dus dat is wel top. Ja, wel voelt het raar, mijn guy. Blond haar. Rode huid. Blond haar. I don't know. De andere is rode huid en zwart haar. Maar I don't judge. Zo tussen die tribe. Nou ja, iedereen ziet er een beetje raar uit, toch? Maar net waren er heel veel guys met alleen maar rode huid, toch? Zelfs een van mijn teammates. Hier heb ik nog een guy met rode huid. Ja, oh nee, hij is dan wel blank. Nou, nevermind. We hebben net een hele ras aan rode guys gezien. Allemaal tieflings. Dus ja, dat is een van de rassen hier in de game. Wat is het? Oh, what is Wonderful Friends? Ja, oké, goed kan ik dan examine. Heb je nog iets in je inventory? Nee, hè? Oké, cool. Ja, ik vond het wel cool. Ik heb juist mijn haar een beetje regenboog geprobeerd te maken. Het is niet helemaal gelukt. Sommige dingen zie ik niet goed, maar er zit ook wat roze en groen tussen. Hè? En een beetje oranje zie je als het goed is ook nog. En dan dus een beetje blonde, waardoor het een beetje regenboogachtig moest lijken. Maar dit is best wat ik kon doen. Sowieso ben ik heel slecht in character creation. En het krullende haar had ik gedaan dat ik een noble ben. Ik vond het wel een beetje een noble kapsel, zeg maar. Ja, kijk, dat is helemaal niet erg. Er zijn wel mensen met heel veel rode huid. Net zoals een van mijn teammates, Carla. What's on your mind? Niet heel veel. Ik wil het even laten zien. Experience. Wat is de beste way te killen? Nee, dat zijn wel stomme vragen. Ja, ik zie wel dat het daar heel bijzonder is. Dank je. Ik moet wel heel erg zeggen, ik ben heel slecht in character creation in games. Dus ja. Laten we het kan weer verlaten. En laten we even goed gaan zoeken naar mijn camp supplies. Zodat we daar gewoon meer kunnen slapen. Want blijkbaar is dus het ding van de game dat je alles constant moet looten. En dat heb ik dus totaal niet gedaan. Oh, cancel. De game zit dus dat we nu hierheen zouden moeten. Oh, dat is de Krizaki Crash. Travel through the Mountain Pass. Nee. Travel to the Underdark, Temple of Selûne. Oh, dan moeten we weer terug door de Goblin Camp. Oei. Ja, laat dan maar langs die kant te gaan. Dat is hier nog te doen. Sunlit Wetlands. Ja, dat is ook een gedeelte van het gebied wat mij niet zo erg boeit eigenlijk. Ja, er zijn heel veel dingen die ik nog niet geëxploreerd hebben. Van anderen denken van ja, boeit dat? Nee. Ik ben wel net buiten de village weer. Oh, nee, we zijn nog wel binnen de village. We zijn ook bij graag gedraaid. Maar iedereen is weg, zo te zien. Ja, alle tieflings zijn gone. Ik vind het wel een geinig mandje gespierd ook. Ja, ik heb een beetje mild gespierd proberen te maken. Alleen wel het beste. Nu ben jij nog. Archdruid. Nog wat te melden? This is only the beginning. An army soon crosses the coast. Halsin's cancelled the rite. The brood is exposed. And we've you to thank. Oké, tuurlijk. Sylvanas have pity.
Oh, teringback, oké. Ja, ik heb net een raid afgeslagen. Jullie groof verdedigd. Ja, dat jullie guy dat mijn team dood. En dat ik wel gewoon een coole guy ben. In tegenstelling tot jullie. Is niet mijn schuld. Dat is jouw schuld. Waarom ben jij hier nog, Johanna? Ben jij niet... Oh nee, zij is ook een van de druids. Oké. Alle tieflings zijn gone. Leid het op. Laten we hier verder gaan. Let's go. Laten we een goede quest trekken. Ja, laten we niet te fast travel. Dat is net zo makkelijk. Waarschijnlijk zijn we nu wel officieel enemy of de Goblin Camp. Ik ben benieuwd of hun ook nog allemaal leven. Dat ze nu ook allemaal gewoon deels weg zijn sinds we hun raid verslagen hebben. Waarom? Wie is daar nog helemaal? Waarom is Karlak nog helemaal daar? Karlak, ben je bugged of zo? Nee. Oké. Waarom travel jij dan ook niet eventjes mee met de rest naar hier? Nee, naar hier. Af en toe bugt de game een beetje, dat is wel jammer. Kijk aan. Oké, de rest van het team komt hier. Seems like a good moment to talk. Oh, wacht, voor mij zie ik het al wat er misgaat. Nee, oké, zo boy wel tot het team nog. Oké. Toch ook groep mode? Ja. Never mind. Kijk eens, nu zijn we in een groep. Oh, je hebt wat te zeggen, Gil. Oh, je zijn uitgenodigd. being ignored as little as I do. Aha. I must consume another artifact. And soon. Ik hoop dat ik nog iets voor je heb. Heb ik een magic artifact die ik niet gebruik. Boots of Striding. Deze, wat is dit? Dit is een... Oké, maar wat voor iets ben jij? Een speer. Prima, geef hem de speer, alsjeblieft. Zo gauw genoeg, hoop ik. Niet. Noble Visual Medium Armor. Boots of Striding. Well, you are concentrating and you can't get knocked prone on removed against your will for one turn. Wat is dit ding? Een wapen. Is dit niet goed genoeg? Thank you. Ja, ik dacht zo genoeg. Oké. Vandaag overstappen van Outlook app naar Gmail app. Ben nog steeds niet helemaal tevreden, maar veel beter spamfilter. Ja, wel? Oh. Ik gebruik eigenlijk alleen maar de Apple Mail app eigenlijk op mijn Apple telefoon qua mail apps. Tenzij het niet anders gaat, maar daar komt eigenlijk alles binnen. It hardly has any effect. Oeh. Oh, Mister, have mercy on us all. Listen, I need to speak to you, to all of you. It would be unconscionable of me to remain silent. Wat is er gaande? Come on, you're among friends. I'd just be about to remedy that. Oeh. You have to know who I was. You have to know who I really am. Nog een story erop. What I am is a walking shadow of the promise I once held. Wat is er gebeurd? One might call a wizard prodigy. Who from an early age could not only control the weave, but compose it. Much like a musician or a poet. Such was my skill that it earned me the attention of the mother of magic herself. The Lady of Mysteries. The goddess Mystra. Ooh, she revealed herself to me and she became my teacher. In time she became my muse. And later even my lover. So. Are you telling me you made love to a goddess? Bold. Few would dare to reduce a goddess to their muse. Ja, heb je... Oh yes. Lekker man. Each other's company. Pik hem aan, ouwe. Pik hem aas. Mind and soul. But even so, I desired more. You see, no matter how powerful a wizard we mortals can become, we never scratch more than the surface of the weave. Mystra keeps us in check. There are boundaries she doesn't let us cross. Yet, every time I was with her, I stood on the precipice, gazing into the wonders that lay beyond. Wow. I sought to cross her boundaries. Oei. How the hell did you try to cross boundaries? I thought you knew better than Mystra. You're a fool. Nee. I applaud your ambition. I tried to convince her. Convince her? I counted. I pleaded. Swore my ambition was only to serve her better. She only smiled and told me to be contented. Inconceivable as it seems to me. Kom zo even op je vragen, Piclex. Even dit bij ons. Snap ik zo zin van het verhaal. Probeer het verhaal nog ook goed te volgen in de game. Er zit heel veel verhaal in de game. We come now to the crux of my folly. Crux, oké, ja. Share the story behind it, or would you rather head straight to its sordid finale? I'm intrigued, tel me al. Nee, ik wil het wel helemaal horen.
En ik probeer het romansen, dus jouw verhaal boeit me daadwerkelijk. Once upon a very long time ago, a mighty lord lived in a tower. A flying tower, to be precise. Episch. I'll save his history for another time, but the gist of it is that he sought to usurp the goddess of magic so that he could become a god himself. And he almost managed, but not quite. And his entire empire, Netheril, came crashing down around him as he turned to stone. The magic that was unleashed that day was phenomenal. Roiling like the prime chaos that outdates creation. Even the weave itself could not withstand the onslaught. It fractured, then shattered, and all magic was lost to the mortal realms. Until the day Mystra returned. She restored the weave, reuniting all its scattered shards. Wow. Or so I thought. Until, in the course of my studies, I learned of a book. A Netherese tome in which a piece of the fractured weave had been sealed beyond her reach. What if, I thought, what if, after all this time, I could return this lost part of herself to the goddess? Wat was de answer? The answer was to try. The outcome was to fail. Oh. I was certain that this deed of raw power, draped in romance, would convince Mystra to take me by the hand and welcome me into her hitherto forbidden domains. I was mistaken. Oh. I obtained the fabled book and took it into my study. As for what happened next... Here. Place your hand over my heart. Let me show you. Ik ben zeer benieuwd. Dat krijgen we te zien. Een vision. You feel the tadpole quiver as you realize Gale is letting you in into the dark. You see through Gale's eyes, staring down the corridors of a dread memory. Kijk het te zien. Bound and suddenly opened. Klik. Inside Open. There are no pages, only a swirling mass of blackest weave that pounces. Its teeth, its claws, it's unstoppable as it digs through and becomes part of you. And gods, is it ever hungry. How are you still alive, gods? Why show me this? How are you still alive? The moment I absorbed the fragment wasn't enough to kill me outright. It was only the beginning. Wat heftig dit ineens. Enge dingen, man. Dus dat leeft er in jou, oké. This Netherese blight, this orb, for lack of a better word, is balled up inside my chest. And it needs to be fed. Oei. As long as I absorb traces of the weave from potent enough sources, it remains quiet. Were it ever to fully destabilize, however. Alright, go on. I will erupt. Nee! Nee, nee, doe het niet! Exact magnitude of the eruption Je moet jou nog wel mensen. Magic. Let's say even a fragment as small as the one I carry. It'd level a city the size of Waterdeep. Don't you go close, Gil? You shouldn't have told me away. Nah, I'm believing that you everything would have the temple got the better of you. Is there nothing we can do? Chance upon a king's collection of magical artifacts around the corner. We might cross paths with a miracle round the bend. Then again, we might not. All of this. It must feel like a betrayal. Nee, nee, nee. We zijn terug bezig met romance, man. Je mag blijven. Care too much about you, abandon you now, Gil, we travel together. Ik wil eerst wel wat de rest zeggen. Ik vind dat ik een beetje heb. Otherworldly objects stuck in your skin is wrong, then Gale and I both have to go. We're not really splitting up, are we? Ja, inderdaad. Goed punt, Carlag. Ja, eens. Ik zal sowieso niet weg doen, maar... A great relief. Oh, a great relief. We hebben ook Carlag in ons team, die is ook al lijp zit in de chest, hè. From all my new rallied heart, I thank you. I thank you all. Wat lief, I wat mooi. understand if you stand against me. I'm humbled if you stand with me. Stand always with you, Gil. Either way, I will do my best not to let you Gil down. forever. I stand at a precipice,
But if you do not give up hope, neither shall I. I'll fight. I'll resist as long as I can. Ja. Now, even I am tired of the sound of my own voice. Let us venture forth. To victory! Woe! Oké. Oh ja, dan heb je die mijn iPhone. Die staan wat chill. Ja, klopt. Zeker waar. Terugkomen op die mailvraag van net. Als je vraagt school of werk. Ik was dus vandaag nog een dag thuis langer gebleven. Dat ik dus nog met een pols had die gekneusd was. En dan... Ja, ik heb dus geen school meer. Ik ben bezig met een afstudeerstage. Dus ik werk normaal gesproken 40 uur in de week. Maar op werk kon ik niet heel veel uitvoeren. Nou ja, achter de PC zitten doet me sowieso redelijk veel pijn. En sowieso was er eigenlijk voor mij praktisch geen werk meer achter de PC. Het was voornamelijk voor mij werk gewoon bouwen aan het lab, wat nog steeds af moet. Maar ja, ik kan vrij weinig bouwen. Ik kan vrij weinig kabels trekken met een gekneusde pols. Dus ik heb niet heel veel te zoeken op werk. Dus dan heb ik me maar gewoon ziek gemeld. Ik heb gezegd, ik neem gewoon een extra dag rust. Laat mijn pols gewoon even helemaal niks doen. Zodat ik hopelijk morgen gewoon weer normaal kan werken. En ten dat ze daar eigenlijk het meeste aan hebben. Dat ik gewoon snel genees. In plaats van dat ik mezelf ga overbelasten. En dan misschien nog een maand lang zo half niks gaan doen. Ja, daarom. Dus ik heb de hele dag gewoon rust. Wees goed wat slaap gepakt. En dan hoop dat het dus snel beter is. Het is redelijk rustig nog hier. Maar wie weet. Misschien komen er nog een beetje allemaal enemies. Er zijn nu wel overduidelijk enemies met ze. Dus op dit moment, dat zit ook weg. Oh ja, er zijn die punten die ik had. No tadpoles active. Ja, we kunnen met tadpoles in ons stoppen en steeds sterker worden. Dat is wel episch. Oh, moet hierheen. Ik weet niet wat daar verder is. Zo helemaal niks. Nee, oké. Kan je door naar een ander gebied, maar dat moet het niet zijn. We moeten hierin. En dan moeten we inderdaad travel to the Underdark. Travel to the Temple of Saloon. En dat is hier. Is iedereen weg hier nu? Is iedereen dood? Nee, zijn er nog allemaal. Ze zijn hier nog gewoon allemaal. Kunnen wij niet rennen? Hoe rennen we weg? Zo een action toch? Run away. Dash, disengage. Hoe cancel ik een gevecht? I can reach the destination. Ik wil graag hier weg. En mijn turn maar, prima. De dash hebben we allemaal al gezien. Ja, kut. Hoi, duidelijk. Oké. Hey, jij gaat dashen. En ren terug naar hier. No. En toen, jij gaat dashen. En gaat ook naar hier. Ik wil eigenlijk helemaal nog niet vechten, man. Jij bent nog steeds ziek. Oeh, dan zal ik even flink warme douche nemen en de tijd slapen. Maar ja, snap ik. Wel best om te doen, inderdaad. Ik heb, ja, dat is niet echt ziek. Ik ben voornamelijk last van mijn pols. En ik toch al wat calorieën wil blijven verbranden. Ben ik vandaag ook weer bezig wandelen, net als gisteren. Dus ik heb vandaag gewoon weer 1,5 uur lang gewandeld. Want ja, voor wandelen heb ik dus niet mijn pols nodig. Ja, dat is wel tof. Dus als we toch redelijk wat kunnen doen. Ik kan sporten en bewegen. Lijkt me ook redelijk gewoon gezond dat we blijven behouden. De suits lopen ze niet heel veel sneller dan ons. Dus als het goed is, als we gewoon blijven rennen, kunnen we disengage, hoop ik. Oeh, deze gast gewoon heel dichtbij. Dit vind ik eng. We zijn geblest, ziek. Ik ga dashen. En ik maak dat ik wegkom. Naar me heen lopen. Kan er nog verder lopen of is dit het? Nee, ik kan niet heel veel verder. Oké, duidelijk. En turn, I guess. Ze blijven al achter me aan dash, dus ik hoop gewoon dat ze niet allemaal op mij gaan schieten nu. Ik heb geen idee wanneer ik kan disengage. Wanneer ik kan zeggen, joh man, ik ben niet uit het gevecht, ik ben niet weg, ik ben hier niet geweest. Ik had verwacht dat misschien de camp leeg was. Best wel stom om dat te denken eigenlijk, maar prima. Hopelijk werkt dit. Ik had geen zin om nu al gewoon meteen zo'n groot gevecht te starten. Dat doe ik liever dan de volgende aflevering. Dan is dit een iets kortere aflevering, denk ik, maar we hebben niet heel veel meer op te doen. Echt een levensgenieter. En strijden vind ik wel. Ja, maar je moet dus lekker bezig blijven. Ik probeer toch wel altijd gewoon te blijven sporten. Huh? Oh, Gills op turn was ook end. Oh, dat is helemaal kut. Yikes.
Nou, dus probeer je allemaal achter me aan te lopen. Hopelijk redden ze het allemaal niet dat ze te veel in de weg gaan staan. Dat ze er allemaal niet doorheen passen op die brug. En dan komt hopelijk allemaal goed. Hoop ik. Nou, een dash ook allemaal naar voren. Nou, die kan ik er steeds wel redelijk dichtbij telkens. Dat vind ik wel minder. Maar voor de rest blijven ze steeds wel op afstand. Goed genoeg in ieder geval. Oké, nog een keer dash. Go, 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 go. Ren naar hier. Ik hoop nou dat Gil overleeft. Die blijft nu een beetje achter. Oh, wat gebeurt er? Oh, oké, niks. Ah, nee, Gil! Dat probeerde ik juist te voorkomen. Fuck. Je was wel mee bang voor dat dit ging gebeuren. Oké. Dit is Gil. Gil, dash. Ik ga rennen. Peter, zet hem op een lopen. Oké. Nu de rest. Dash. Dit is echt de meest kutste stuk ooit. Ah. Kan hij niet gewoon zeggen, yo man, ik wil dit gevecht eigenlijk niet? Kan dat of zo? Is dat een mogelijkheid? Nee! Fuck. Ik kan niet goed klikken. Ik faal een beetje. Find a route. Hierheen. Ik wil eigenlijk helemaal niet vechten namelijk. Huh? Oh, je schiet op de barriers. Dat vind ik helemaal niet zo erg. Arrest hem. Deze guy die komt wel dichtbij, hè? Zeker bij Gil komt hij redelijk dichtbij. Dat vind ik wel een beetje eng. Oké. Ik doe even geen dash voor deze character, maar ik doe een... ja, wat kan ik dan wel doen eigenlijk? Geen idee eigenlijk. Ik heb niet heel veel meer om te doen. Maar laat het met Tummen enden dan. Laten we hopen dat Gil niet geraakt wordt door iemand. Voor mij kunnen ze mij niet raken van een 4. Nee. Dus we skippen allemaal gewoon een turn. Cool. Dikke troll aan het eind van die brug. Ja, klopt, klopt, klopt. Hey, Gil. Jij, dash. Kun je characters nicknames geven? Nee, je kan wel custom characters maken die je team laten joinen, maar ik kan de huidige characters in het verhaal, dus de story characters kan ik niet veranderen van naam, zover ik weet in ieder geval. Dus Gil blijft altijd wel gewoon Gil en Carla blijft altijd Carla, maar ik kan wel gewoon andere mensen andere namen geven. Oké, ga naar voren. Dus je kan er eigenlijk veel mensen toevoegen aan je team, dat wel. Denk ik tenminste. In ieder geval kunnen genoeg mensen, random mensen blijven joinen altijd. Hopelijk lukt het bij je met gewoon te stoppen met vechten op dit moment. Hopelijk zeggen ze op een gegeven moment gewoon van, yo man, je bent ver genoeg weg, we stoppen ermee. Oké, is een van die trollen wel heel erg dichtbij aan te komen. Ze zijn allemaal wel gewoon redelijk zwak. Dus misschien als ze gewoon zo één op één naar ons laten komen. Ze een beetje één voor één langzaam neer kunnen halen of zo. Dat zou wel tof zijn eigenlijk. Maar ik ben bang dat dat niet gaat lukken. En dat we gewoon doodgaan. Anders was het een piekelex dikke troll. Je kan geen dikke troll aanmaken in het team laten joinen, zover ik dat weet. Helaas. Ik weet niet of het een groot succes gaat zijn eigenlijk. Hopelijk stoppen ze op een gegeven moment gewoon de pursuit. Dan een kleine dash doen en dan gewoon een klein beetje naar hier lopen nu. En hopen dat Gil het overleeft. Deze stond gewoon naar boven op die toren, dus die kunnen ook helemaal niks doen op dit moment. Nou, hij dash er naar voren. Oké, duidelijk. Hoi game, rustig. Stop met telkens een beeld zwart maken. Ik word je een beetje moe van. Gil. Jij moet even dashen, man. Hij heeft zo bij de movement speed, hè, die Gil. Dat is wel een beetje nadelig eigenlijk. Helemaal kut dit. Oh, mijn cat is niet heel veel verder gelopen. Oké, dan enden we de turn hier. En dan wij turn hier. Nou, dan toch maar proberen te vechten, I guess. Ik weet niet echt of dit een tactisch was dan. Maar we zien het wel. Oh, de troll doet niks. Oké, duidelijk. Maar een klein deel van de goblins komt nu eraan. Oh jee. Ik hoop dat we die guy gewoon neer kunnen halen van maar 9 HP, zeg maar. Mijn turn. Oké, ik kom hierheen.
Ik val hem aan. Kan dat? Dat kan ik zeer zeker. Another Top. day, another fight. Val hem aan. Mis. Fuck. Ik was wel een keypunt, hè? Ja. Kut, sorry. Ik wilde eigenlijk helemaal niet vechten. Oh nee, dan besluit dan. Reaction. Nice. Hey. Volgende zijn. Dit gaat op zich beter dan ik had gedacht. Nou, dat duurt de aflevering maar wat langer. Prima, joh. Of ik eindig hier de aflevering. Weet je wat? We gaan hier de aflevering eindigen. En in de volgende aflevering gaan we dit gevecht doen. Dat lijkt me een veel handiger manier van mijn tijd. Sinds ik met mijn pols zit, kan ik niet heel lang opnemen. Dus dat doen we met 2 afleveringen die allebei iets korter zijn. Sorry mensen op YouTube, maar we zijn blij dat er iets komt. Anders kwam er helemaal geen video online nu. Dus, hey, ik zie allemaal bij de volgende aflevering van Baldurs Gate 3. Waarbij we de goblins uit de tent gaan vechten. We gaan die tempel binnen en we gaan ze allemaal doodmaken. Want we kunnen ze nu hopelijk vrij makkelijk aan met ons huidige team. Joejoe, tot dan!